En vandaag gaan we het dus hebben over een nieuwe laptop voor school. Dat is uiteraard nu met het nieuwe schooljaar een hot topic. En ik ga het daarover hebben met expert Jorge Houman. Welkom, Jorge. Goedemiddag. Jij bent coördinator bij het callcenter. Juist. Wat betekent dat juist? Wel, coördinator betekent dat ik de mensen aanstuur en dus ook een heel goed zicht heb op alle onderwerpen die er binnenkomen, omdat ik ook de kwaliteitscontrole doe van alle zaken waar wij advies over geven. Oké, en dus bij deze, zoals ik zei, het schooljaar is net begonnen. Mijn 10-jarige zoon heeft nu voor het allereerst ook een soort laptop, ja. iPad, tablet van de school. En hij is er alvast heel gestresseerd over dat er iets mee zou gebeuren. Maar wat ik wel leuk vond, is dat ze hem ook echt als leerling hebben doen tekenen voor dat device. Om maar te zeggen, het is voor die kinderen toch ook wel een big deal en een verantwoordelijkheid. Absoluut. Maar wij willen het vooral hebben over een laptop voor de middelbare school. Mm-hmm. En of dat eventueel moet worden aangekocht of niet. Wat kan je mij daar iets over vertellen? Wel, dus er zijn verschillende mogelijkheden binnen de school. Hè. We hebben de fameuze digisprong gehad van de heer Ben Weitz, waarbij dat er gezegd werd van elk kind een laptop. Nu, de scholen mochten daar zelf een beetje gaan in kiezen wat dat ze wouden. En sommige scholen opteren voor een leasingprogramma met een welbepaalde firma. Andere scholen zeggen van, ja, kijk, je kan een laptop aankopen, zowel via de school als via een privéaankoop. Dus de mogelijkheden zijn legio, want we spreken dan niet enkel over laptops. De iPads zijn ook heel tof en heel populair, als ook de tablet. Dus het is een heel allegaartje van producten die aangeboden worden. Dus wordt het heel moeilijk voor de consument om te kiezen wat dat het beste is. Ja. En er zijn dus ook scholen die zeggen, we bieden het aan. Ja, inderdaad. En dat is ook wel een zeer gangbare zaak. Mm-hmm. En dan komen er uiteraard een aantal vragen bij. Mm-hmm. Want oké, je krijgt een leasingcontract. Wat moet je met een leasingcontract? Ik hoor je zeggen, mijn zoon heeft zelf ook bepaalde zaken moeten aanvaarden en ondertekenen. Ja, dus dat hij heeft zijn handtekening uitgevonden, zei hij. Want hij had nog nooit iets ondertekend, hij is 10. Voilà, dat was een groot moment thuis. Ja, absoluut. En daar begint het ook. Wat is het wettelijk kader daar rond? Want een zoon van 10 die iets moet ondertekenen, dat is effectief iets wat toch wel een grote stap is voor zulke jongeren. En dus vandaar dat wij ook met onze juridische dienst daar een beetje voor klaarstaan om al die vragen te kaderen. Want wat mag wettelijk, wat mag wettelijk niet? We zien heel vaak dingen naar voren komen. Wat met privacy? Mag je iets op je laptop zetten? Ja. Elke school heeft daar zijn eigen guidelines rond. Dus dat wordt wel een heel groot kluwen waar de mensen moeten gaan in kijken. Ja, want dat is inderdaad niet jouw privé laptop of device. Ik zou persoonlijk mijn 10-jarige ook nog totaal geen laptop geven. Mm-hmm. Dus zelfs als moeder wil ik ook niet dat dat plots een nieuwe toegang wordt tot de World Wide Web. Mm-hmm. Maar bon, ze kunnen er wel mee online. Inderdaad. Nu, daar is het ook een groot verschil, want je hebt de school. En de school kan zeggen, oké, we zetten alles open. Hè. Bij mijn zoon is het bijvoorbeeld zo dat hij thuiskomt. Ik heb mijn laptop en ik mag er Fortnite op installeren. Ik dacht van, dit gaan we niet doen. Zegt hij niet aan mijn zoon dat de school dat is, want die verandert van school. Dat begrijp ik. Nee, dus daar ook. Hè, dat zijn zaken waar je dan ook wel een aantal mogelijke virussen mee binnenhaalt. Al dat soort van zaken kunnen. Dus dat maakt het onveilig. Andere scholen gaan de toegang heel hard beperken. Dat is dan de kant van de school. Omgekeerd ook. Wat doe je met privéfoto's? Wat doe je met chatgroepen, e-mails? Al dat soort zaken waarin dat jongeren communiceren. Wordt de privacy gegarandeerd? Ja. Dat zijn ook zaken waar dat we effectief met juridische diensten antwoord op kunnen gaan geven. En weet, privacygewijs mag de school in principe niets van het kind zien. Dus Maar ze kunnen wel meekijken, hè? Ze kunnen meekijken. Dus ons advies daarin is zeer duidelijk. Als het privé is, hou het dan ook privé en doe het op je privé-toestel. Ja. Gebruik daar niet het toestel voor dat je hebt aangeboden gekregen van de school. Ja. Want het zou altijd kunnen dat er links dat of rechts een lek is. Dat is natuurlijk wel een beetje zoals volwassenen ergens gaan werken in een groot bedrijf. Dan moet je dat ook wel weten. Hè? Dat als je op Imoweb zit heel de dag of andere sites gaat bekijken, dat jouw werkgever dat in principe allemaal wel kan weten. Correct. Dat is eigenlijk het omgaan als goede huisvader met zulke zaken. Dus dat is zeker en vast belangrijk om te doen. Wie verzekert dat toestel? Wel, in de meeste gevallen krijg je een soort van leasingcontract. En daar zijn ook wel een aantal zaken aan verbonden. Mm-hmm. Hè? Een leasingcontract is en blijft een consumentenkrediet.
Dus dat betekent, leasing staat voor huurkoop, dus je betaalt een bepaald bedrag gedurende x aantal tijd. En met dat bedrag kan je dan op het eind van de rit de laptop aankopen. Dus daar zijn al twee zaken heel belangrijk. Mm-hmm. Gaat de school dat toestel of die leasingcontracten, gaan ze die gaan registreren bij de Nationale Bank? Heel belangrijk voor een consument, want dat kan verder door voor jezelf ook een impact hebben. Stel, ik ga een huis kopen. Mm-hmm. We spraken over ImmoWeb, we gaan een huis kopen. Oké, dan heb je natuurlijk een kredietaanvraag te doen in de meeste gevallen. Dan kan jouw leasingcontract wel een impact hebben, want dat is een deeltje van jouw budget dat je gaat afgeven en dat je niet meer kan gebruiken in je krediet. Ja. Dus dat is wel iets dat mensen zich ook van... Maar dat wordt allemaal samen bekeken natuurlijk. Wordt allemaal samen bekeken, dus mensen moeten zich daar zeer bewust van zijn dat dat effectief kan spelen. Maar over welke bedragen hebben we het dan? Want nu klinkt het alsof Het klinkt alsof dat veel is, inderdaad. Ja. Maar het meest gangbare budget spreken we... mensen hebben een laptop van €500. Dat is een gangbaar bedrag. Deel dat door de 6 schooljaren dat het kind aanwezig is in de school. Mm. Dus dan spreken we van iets van om en bij de €90 dat per jaar wordt gevraagd. Nu, daar zit dan ook een deeltje bij voor die verzekering die dat ze meestal erbij in aanbieden. Dus dat zijn wel de stukken die dat maken dat het toch soms ook weer een gezinskost, om eerlijk te zijn, die erbij komt. Hè? Mm-hmm. Tegenover vroeger. Vroeger hadden we het boekenpakket. Nu, dat blijft bestaan. Dat blijft, het boekenpakket. Ja, ja. Dus dat wordt uitgebreid met de laptop. Dus we merken wel in die discussie dat de schoolkost, zeker naar middelbare scholen toe, toch weer een pakje groter geworden is en verruimd is daardoor. Ik denk toch dat ze daar nog een beetje van gaan terugkomen. Ik hoop dat ook. Mening. Ja, je merkt dat ook. Ik weet niet of het een vooruitgang is. De tendens is ook naar gsm-gebruik toe. Zie je ook dat er heel wat scholen van terugkomen. Dus dat merk je zeer zeker wel. Als we dan kijken naar die verzekering toe, dat is toch ook wel belangrijk. Hè? Want je zei het zelf, mijn zoon is als de dood dat er iets mee zou gebeuren. Ja, ja. Dat zijn ook zaken hè, wat met de diefstal. Vele kinderen nemen het openbaar vervoer. Dan is het ook wel belangrijk dat je weet dat er een goede verzekering achter zit. Ja, en je gooit je boekentas toch niet meer zomaar ergens in een hoek om op het pleintje nog even te voetballen, denk absoluut ik dan. Dus niet. Dat ontneemt hen toch ook een klein beetje... Het ontneemt hen vrijheid. En langs de andere kant, het is ook een gewicht in een boekentas. Dus dat betekent letterlijk, dat ook effectief voor klopt, hen... Klopt. Zeker voor die kleine rug... De kine moeten we er dus ook nog bij tellen. Ja, zeer belangrijk allemaal. Dus het hele pakketje moet wel gedekt worden. Mogen scholen bij een particuliere aankoop eigen applicaties op je laptop zetten? Dat is dan een omgekeerde beweging? Dat is een omgekeerde beweging. Nu, het is bijna verplicht. Ze moeten software hebben om inderdaad te kunnen werken. Dus dat is ook vooral belangrijk naar mensen die privé een laptop aankopen. Zorg ervoor dat je een laptop hebt die dat ook wel aangepast is aan de laatste tools die dat erop kunnen. Nu, als je een toestel koopt waarbij dat je een versie hebt van een Windows 10, dan ga je wel een aantal jaren mee kunnen. Je moet altijd goed opletten dat je meestal richting die laatste versie van Windows gaat, omdat er ook wel oudere versies van Windows aan het verdwijnen zijn. Dus Windows 9 wordt al niet meer ondersteund. Dus dat betekent dat je daar ook wel rekening moet mee houden bij aankoop van oké, heb ik een goede versie? Nu, dat vind je een normale tekstverwerking, normale processor voor een €500. Daar hebben wij ook een koopwijzer voor. Dus die kan je zeker op onze site terugvinden. Als ook de mensen van het contactcenter kunnen daar perfect over inlichten. Zo, dat lijkt mij een perfecte manier om dit onderwerp aan het begin van het schooljaar even toe te lichten. Bedankt, Jorge, en we zien elkaar zeker nog eens terug. Top, dankjewel. Thanks.